probeer niet racistisch over te komen, maar ik hou meer van een Bourgondisch straatbeeld, zo, dus minder moskees eigenlijk. Kom jij met mij in bad? Hoi. Hoi, Ik ben nu. Maxime. Kom maar. Ik ga zo meteen raden waar jij op gaat stemmen. Wat is iets waar jij je echt zorgen om maakt? Dat wel de Nederlandse cultuur wordt bewaakt, zoals Sinterklaas. Dus dat niet dat het veel te wordt veranderd door mensen van andere landen die wat hierheen komen, die wat een andere cultuur Ja. hebben. Dus, ja. Ook niet als zij echt in gevaar zijn in hun eigen land? Of- Nee, dan vind ik dat van andere landen die wat meer hun cultuur hebben, dat ze hun moeten opvangen. En als dat daar niet gaat? Nee, dan zou ik zeggen vol is vol. Ik heb persoonlijk niks tegen die mensen, alleen ik hou gewoon van Nederlandse cultuur. Waar komt dat vandaan, dat je dat zo graag... Ik denk dat het Wil? mede is gevormd door sociale media. Het kan ook zo zijn dat ik daardoor ben beïnvloed als het ware. En dat je dan mee met een kudde gaat. Hoe kijk je dan naar arbeidsmigranten? Arbeidsmigranten. Dat is eigenlijk het grootste deel van de mensen die natuurlijk Nederland binnenkomt. Mensen die hier komen om te Ja, werken. die dragen bij de maatschappij. Dus dat Dus dat is... vind ik wel goed. Maar daar heb ik me nog niet echt over ingelezen. Ik ga eens even raden waar je op gaat stemmen. Ja, ik zit natuurlijk wel in het hele rechtse spectrum zit ik te denken. Nou, ik ben ook een beetje een middenweg. Ja, mens. wel? Ja. Oké, maar dan dat misschien de VVD? Nee, ik weet het zelf ook nog niet Je helemaal weet het zeker. zelf ook niet. Maar wil je misschien een tipje van zijn waar je tussen Ik dacht twijfelt? FVD, die nieuwe, ik weet het niet precies. Liedewij de Vos. Ja, die komt wat rustiger over en daar zou ik wel op stemmen. Nou ja, je hebt nog een week om je in te lezen. En bedankt dat je met mij in debat wilde komen. Ja,